Schiermonnikoog, stichtend door de Grieze Monsen en later het bezit van rieke Hollandse en Duitse lieu. Voor de Duitse loftmacht een onmisbare schakel in de verdediging van Duitsland en de Atlantikwal. De maaien protte slachtoffers troch verkeerde bommen. Vleenders en Celie uit 8 landen vonden hier haar laatste restplak, met zwaar en eerbied begroeven. Voor de eilanders wie het een oorlog van milde onderdrukking. De bevrijding uitstelt door de komst van vlechte Nederlandse en Duitse SS'ers en beruchte nazi-beul uit Greens. Op 11 juni, lang omlet, was het laatste stukje Nederland bevrijd. 24 jaar later zocht Schiermonnikoog waarom op een oorlog met een protte gezichten. Hier had het hem al jaar afspelen, waarom had de oorlog op Schiermonnikoog volle langer worden als in de rest van Nederland. We binnen op de kooiplaats, in de ene kooi van Teun Talsma. En jou wie erbij als lietsjonkje? Ja, we zijn jong hier ongeveer. Ja. En wat gebeurde hier op die dag? Nou, wij winnen op een kooiplaats. Mijn vader en moeder met 5 kinderen. Op een gegeven ogenblik moesten wij allemaal onmiddellijk de boerderij verlaten. De hele boerderij werd bezet met de SD'ers, al die gevaarlijke mannen daar uit Greens, het Skoltenhuis. Die mensen met die grote uniformen en deerskappen op een pet en dat soort dingen. Dat en zwier bewapend. Ja, we hebben een paar keer op een plaats Westmuis gehad en we hadden die man wel in, maar ja, wij winnen van die jongens, ja, we hebben de hele tijd al in oorlogstijd West. Ja. Want we zijn in 36, dus we zijn gered worden eigenlijk in de oorlog. En we hebben nog genoeg soldaten, jongen, maar dit weer een heel speciale groep. En wij moesten niet heen? Wij paarden wagen achter op terven, de meeste rommelen wat op elkaar. En ja, waar moesten we heen? We zijn eerst maar naar de buren gegaan. En die schrokken, wat is hier aan de hand? We wonen altijd naast elkaar, of naast elkaar. Een eentje van elkaar af boerderijen. Nou, kom maar binnen en het hele verhaal gedaan. En daar hebben we 2 nachten geslapen. En wie het angstig van jou? Nou, wij beseften het eigenlijk nog niet zo als mijn ouders. Want die moesten het hele bedrijf verlaten. En zij moesten alles achterlaten. De kamers, de woonkamers, slaapkamers. En het hele bedrijf. Ze konden lang niet bij ons in de boerderij. Er waren meer dan 100 mensen. Nou, daar konden misschien 30, 40 hooguit in de schuren en kamers slapen. Maar die zochten al gauw de eendenkooi op. We zitten hier in de eendenkooi. Een van de meest rustige plekjes op dit eiland. En daar gingen ze ook in. Gingen ze hutten graven. En daar sliepen ook een aantal. En daar gaan ze haar verstoppen? En daar had een gedeelte zich ook verstoppen. En dan ga je nog wat speciaals maken. Kunnen we dat eventjes beschrijven? Wat is dit, Talsma? Nou, je had dus een van de grootste boeven in het verleden zitten. Volgens mijn oudere broer had je de heer Leenhof slept. Nou, dat was een van de allergrootste boeven. Die in je hutten dus in een dik groeven. Dakrohenen van de takken en biem. Houtkacheltje laat erboven. En van dat punt, 1945, ga ik wel iets monumentje maken. Ja. Het is maar eens, denk ik, het allergoedkeerste monumentje hier in Nederland. Dus het is wel ergens weer uniek. Ja, heel speciaal. 1945 zit daar. Het is dat punt dat kwam uit de hut als ondenken aan die tijd. Welkom alweer en we praten in dit programma over de oorlog op Schiermonnikoog, de laatste 3 weken.
Die zie je mij maken hebben en de tijd na de oorlog. En dat doen we met gasten hier aan tafel. De meeste mensen hier van het eiland. We gaan heel graag willen dat er meer eilanders hier aanwezig wezen kunnen bij deze uitsturing. Maar ja, dat kan helaas net in verband met corona. Maar toch een heel aantal. We hebben een aantal speciale gasten. Commissaris van de Koning Arno Brok, burgemeester Ineke van Gent en de minister van Defensie Ank Bijleveld. Ik hier aanwezig, 2 leden van de Duitse familie Bensdorf, die het onder de oorlog de eigenaar weer van het eiland Schiermonnikoog. Er is zang en muziek. Het belooft dus een hele speciale uitsturing te worden, maar een hele protte verhalen. Ik persoonlijke verhalen. Bij gelieks dat van Wietske Maris en haar mem. Het wie een jongetje 43. En de mem van Wietske wie op een jidjesfeest doet de bommen insloegen. 8 januari 1941 werd er een verjaardag gevierd in dat huis. En toen kwamen er in de loop van de avond bommenwerpers overvliegen. Ze lieten de bommen vallen in plaats van dat ze doorvlogen naar Borkum, wat de bedoeling was. Toen waren daar op slag dood mijn grootmoeder en een tante, mijn oudste tante. Mijn moeder heeft het overleefd en is onder het puin vandaan gehaald. Dit is het brilletje van mijn grootmoeder. Op alle foto's zie je mijn grootmoeder met dit brilletje. Dit is mijn grootmoeder. Dit is mijn moeder. En mijn moeder was altijd een heel opgewekte vrouw met heel veel vriendinnen. En na de oorlog was dat helemaal weg. Ik was altijd gedrukt bij ons in huis. Er was altijd een sfeer van, nou ja, als kind weet je, er is iets, maar wat wist je niet. Ja, het verhaal van Wietske Maris. Hier aan tafel ik Arend Maris van het Fjouwmaaien-comité. Titi Blom van harte welkom. Jan Holweda, beide van het eiland. En Ineke van Gent, burgemeester van Schiermonnikoog. Laten we even beginnen met Titi en Jan. Je bent hier als band op het eiland. Jan, wat kan jou je nog herinneren van die bommen die het voelen op het dorp? Nou, ik weer in 28 juli 1943 stond mij een vriend van mij op een voorstreek. En het weer prachtig mooi waar. Het weer warm. En we zagen naar de loft en er waren al die strepen in de loft. En dat blikte later dat de Duitse jagers in conflict weer met de Amerikaanse bommenwerpers. En op een gegeven moment jaren we wel wat rommeljen. Maar dat kwam steeds dichterbij. Tot op een gegeven moment, weer 200 meter van ons huis viel de eerste bom in het Loon. Dat zeggen jouw week? Ja. En kwart daarna, op een voorstreek, viel ik een bom. En dat kwam op een huis terug en er werden 3 huizen weggevaagd. En ik kan me heel best herinneren, en dat zie ik nog voor mijn eigen, die kracht van die bom, die veroorzaakte een gardien van stof en kalk. En dat vleeg zou over de voorstreek heen naar uw stad. En toen het eigenlijk maar, zeg maar 5, 6 minuten en toen was alles weer voorbij. Want er waren 5 bomen die ben op het dorpdeel gekomen en 2 eigenlijk naast het dorp. Ja, en eigenlijk ben die bommen loslitten, hè? Het was net echt bewust. Ja, ze hebben ongeveer 150 bomen hebben ze gedropt, maar de meesten kwamen al hier op het water terug. Ja, en wat je kreeg omschreven van die stritten, hoe dat eruit zag, hè, maar dat gedien, die stofwolk. Ja. Dan gaan we nou even naar Titi, want jou en ik hier in het dorp. Ja, ik ga ongeveer hetzelfde maken als Jan. Ik werk op een voorstreek. Ja. En we hadden die vliegtuigen echt jongen. Alleen nog bij ons wien dus de tweede bomen. En daar destin wij naar die Sjendoekamer, die bomen. En dan is alles helemaal in paniek. Ja. Dan vliegen een huis in, maar daar vliegen de ruiten ook in. Dus dan wist je op een gegeven moment net meer West-Hennemaast. Dus dat weer wel heel erg... Ja. En jou kon ik de mensen vertel het eens verhaal van Klaske. Want, Klaske die wie een dochter van Mel Venega. Ja, Mel Venega. Ja, en die wie vlak van tevoren nog bij haar vriendin. Maar die woed toch maar naar huis, naar haar mem. Want haar mem lag altijd op bed. Die wie ziek, die kwam nooit van bed af. En toen wie ze kreeg thuis. En toen voelde de bom. En toen wist ze er net meer. Nee, dat was verschrikkelijk. Ja, dat was heel erg. Ja. En haar mem? Ik.
Ja. Maar mem is mijn bed en al. Hoe de dik in de vleien. Tjen en oor, hoe zo. Ja, maar heel erg. Ja, je wint nog lied, maar Sergio Ja, nog, dat fijn? weet ik nog heel goed. Ja. Ja. En wie het een angstige tijd van jou? Die oorlogstijd, omdat je, de voelde bommen? Vierde de oorlogstijd, ach, we weten Ben. En Ben de gevaren net zo erg als grote mensen, denk ik. Nee, maar doet dat gebeurt weer? Maar die bom wel, dat vond ik wel verschrikkelijk, ja. Ja. En daarna? Daarna. Ja, ik bedoel, had dat wat met jou dien, dat je daarna, de roerien zitten of angstig weer als Nou, in ben? begin wel, ja. En vooral na gezinnen weten, want altijd heren je die vliegtuigen in, hè. Het dreunde alle nachten een keer door het eiland. En dan, daar waren wij wel heel bang voor, ja. Ja. Moest je mem vaak de lekkers wasken? Ja, dus men moest vaak lekker wassen. Ja, heel vaak. Ja. Ja. Nou, is bij dat bombardement is ik de oudburgemeester om het leven kwam, hè, en zijn vrouw. Ja, weet je dat ik nog? Dat wie op een hoek bij Van Bensdorf, zeg maar, daarnaast. Daar is ik een bomval en daar wie de burgemeester en de vrouw ben daar beide omgekomen. Ja, dat wie het huis van de burgemeester dat terstie op dat moment. Ja. Ging ik even naar Ineke van Gent, de burgemeester. Heeft dat een grote impact op het dorp? Dat hij verstoren Nou, is? dat denk ik wel, want dat was ook zeker in die tijd natuurlijk toch belangrijk, de burgemeester en zijn vrouw. Kijk, die maken natuurlijk onderdeel uit van de gemeenschap van Schiermonnikoog. Nou, je hoort het ook aan de verhalen. Hè. Als ik het zo hoor, dat emotioneert mensen nog steeds. Dat lijkt me ook heel terecht, want Schiermonnikoog als eiland, niet heel veel inwoners, iedereen kent elkaar, trekt heel intensief en goed met elkaar op. En dan heeft het natuurlijk een enorme impact als je door een ongelukje, zou je bijna kunnen zeggen. Hè? Dus verkeerde bommen, nou die zijn nooit goed. Maar dat het dan zo'n grote consequenties heeft voor het eiland. En ik moet zeggen, die verhalen en wat er toen gebeurd is. Ja, ik was vanmorgen op de basisschool en dan hoor ik de kinderen van Schiermonnikoog, die van hun opa's en oma's, van hun vaders en moeders ook weer de verhalen horen van Schiermonnikoog in de oorlog. En nu 75 jaar later zijn die verhalen nog steeds heel levendig en het blijft ons bij. En daar leven wij mee en daar leren wij ook van. En dan zie je ook maar hoe belangrijk vrijheid is. En dat we dat ook met elkaar moeten koesteren. Ja. En Arend Maris, jij zit in het Fjellmaaien-comité. Die verhalen werd Ineke het nou, hoe had die ziek jou op, hè? Ja, ik ben in 1999 ben ik in het 4 mei-comité gekomen. En dat is door op uitdrukkelijk verzoek van een buurman, dat was Foppe Schut. En die vond mij wel een geschikte kandidaat om in het comité plaats te nemen. En ik heb veel gereisd tijdens mijn werk door Nederland. En dan zag ik op stations van die koperen platen waar er allemaal namen op staan. En als je dan daarbij staat, er zijn namen, dus of het nou Jansen of Pietersen is, dat zegt me natuurlijk niks. Maar dan denk ik van, in 1995 is hier een gewone steen aangebracht in de noordmuur van de kerk, waar 39 namen op staan. En dan denk ik van, dat is nu, een generatie weet daar nog iets van. Maar 1 of 2 generaties verder, dan zijn het nog namen. En een generatie nog verder vallen die namen in letters uit elkaar. En dan weet je het niet meer. Nee. En dan is mijn gekte, en dat heeft met een leeftijd ook te maken, dan wil je bundelen, dan wil je een boek van maken, dat wil je vasthouden. En zo ben ik dus elk jaar met 4 mei hebben we een naam genomen. En dat is, mocht ik dus een verhaal over maken, aan nabestaanden allerlei informatie gevraagd. En dat werd dan voorgelezen door leerlingen van de VMBO om een herdenkingsdienst. En zo is dat elk jaar gedaan. En dat is op een bepaald moment, intussen zijn 39 namen stonden erop. Maar ik heb er ook alweer met anderen alweer 5, 6 nieuwe namen gevonden onderweg. Ja. Dus ik zit even naar de burgemeester te kijken. Die steen, die is alweer te klein. Er moet eigenlijk een nieuwe steen moeten neergezet worden. Omdat er een nieuwe namen ook nu alweer zaten te dringen om erop geplaatst te worden. En u geeft niet op voordat die er ook op staan? Dat is natuurlijk, dat moet gewoon gebeuren. Ja, dat zijn verplicht aan zeg maar de overlevenden, maar ook aan de doden. Ja, en wat drijft u daarin? Waarom vindt u dat zo belangrijk? Dat is een gekte, is dat gewoon. Dat is ook iets, dat is een monumentje neerzetten voor die mensen. Maar ook
door die persoonlijke verhalen de herinnering aan die oorlogstijd. Want die oorlog is tijdloos. Die oorlog heeft ook nu plaats. Het is gewoon een kwestie van je oren open doen en ogen open doen. En dan zie je het gewoon om je heen. Dat die mechanieken precies zo, dus wat dat betreft weinig verandert. Ja. Dus dat moet tot, zeg maar, tot de jongste dag, moet je daartegen blijven strijden. Ja, Ineke die beaamt dat. We gaan het gewoon doen. Ja, ik hoef er echt geen seconde over na te denken. We gaan dit gewoon doen. Ik ben vanmorgen met de commissaris zijn wij ook bij de gedenkplaat geweest om daar een krans te leggen. Wij vonden het echt belangrijk om ook op deze mooie dag ook daar te zijn. Ik vind het zelf altijd een ontroerend mooi moment als we op 4 mei daar zijn. Als een van onze middelbare scholieren dat ook voorleest, want dan krijgen namen en gezicht. En we gaan het gewoon doen. Hoe we het gaan doen, maakt mij niet uit, maar we gaan het doen. Fantastisch. Ja. Dank u wel. Is genoteerd. Ja, dat dacht ik al. Ja, dat komt goed. We gaan eerst even luisteren naar muziek. Ja. 2 cellisten zitten klaar. Dat is Marius van Delden, een eilander muzikus. En de jonge generatie Wietske Holtrop. Dus zij zitten daarnaast elkaar. Zij zullen het Zeemanslied voor u spelen. Ja, zat we kregen jet hadden binnen op skier slachtoffers vallen bij die bombingslagen. Maar toch hier de oorlog hier een heel ander gezicht als op de verste wal, als in de rest van Nederland. Er zitten hier bijgelijks 2 Joodse famkes onderdoekt en dat wist elke nien. Ivo Verschoor is de zoon van een van die 2 Joodse famkes. Zij jette Julieke de Levi. En Ivo ging weerom naar het eiland met een heel soort vragen over de oorlogsjaren van zijn mem. Mijn moeder heeft hier in de oorlog, het laatste jaar van de oorlog, ondergedoken gezeten. En ik ben hier zelf vanaf mijn, dat ik er ben, vanaf mijn 0e jaar, ieder jaar 2 keer geweest. Bij tante Marta, mijn oma was dat, min of meer. Dat was de vrouw waar Julieke, mijn moeder, bij thuis was. Zij was de schooljuf van het dorp. Tot mijn moeder overleed, toen was ik 14, zijn we hier ieder jaar minstens 2 keer geweest. Ik heb ook als kind heel vaak gelogeerd bij Marta Karst. En, ik wist wel dat ze hier in oorlog was geweest, maar ja, wat is oorlog? Ik heb daar eigenlijk veel te weinig achteraf gevraagd. En ook toen mijn moeder eenmaal overleden was, heeft tante Marta nog, ik geloof nog 6 jaar geleefd. En dat neem ik mezelf ook wel kwalijk, dat ik toen niet meer vragen aan haar gesteld heb. Dat is hier op school geweest. Dat is hier geweest? Ja, dat denk ik, als ik dat zo zie. Ja, ja, want toen was ze zo oud. Mm-hmm. Oh, wauw, dat is helemaal bijzonder. Ja. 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 En het hele dorp wist het. Ja, dat vind ik zo Duitsers wisten het. Hoe kan dat zoiets? En ja, dat is gewoon toch goed gegaan. Ja, geen enkele
Ja, we gingen gewoon met haar om. Na schooltijd touwtjes springen. Dat is wat ik me herinner, hè? Touwtjes springen. Bij die bunker? Bij de bunker, onderaan de weg. Maar de hele eilandenjeugd die was er bij die Wasserman. En de Duitsers draaiden aan het touwtje. En wij sprongen. Dat vond ik zo absurd. Maar dat was hier gewoon. Ja. Ik kreeg ook snoepjes. De hoogtepunten in ons schoolbestaan, dat was zingen met elkaar. Hè? En zij speelden op de viool en ik op de accordeon. En dan liepen we in een grote kring. Marcheerden we daar rond in het gymnastieklokaal. Van kom mee naar buiten allemaal, dan horen wij de wielen wel. Dat soort dingen speelden we dan. Hè? Jukko was ook een heel leuk meisje om te zien. Hè? Mooi gezicht. Ja. Mooi haar had ze. Vriendelijk altijd. Ja. En je had niet zo in de gaten dat ze zo'n veelbewogen bestaan had. Hè? En het geheim daarachter, dat wisten wij niet. En er werd ook niet over gesproken? Nee, er werd ook niet over gesproken. Ook niet over juffrouw Karst. Dus dat bleef een groot geheim. Eigenlijk tot ver na de oorlog. Dat we daarachter kwamen hoe erg het allemaal was in de oorlog. En dat ging een beetje op Schiermonnikoog aan ons voorbij, hè? Ja, we praten hier over de oorlog op Schiermonnikoog. Dat toch wel een beetje oorsverroen als in de rest van Nederland. Er waren hier ongeveer liekevolle Duitsers legeren als bewoners van het eiland. Een van die bewoners wie Jan Holweda. Dat verhaal wat we nou zeggen, hoe die Joodse famkes, hoe kan het eigenlijk dat zij hier onderzoek zitten en dat elke niet daarvan wist? Ja, het ging, in mijn optie ging het ook met de Duitsers, dat weer een goede verstandhouding. Je moest mijn waren, moest je door de tijd. Die Duitsers wisten ook van die twee famkes? Die wisten ervan op één plaats, op de Herenwei bij de vissers. Hier ze één op de erg, maar ja, zij deden ik wel zo. Ja? Ja, door de vingersje. Ja. En Arend Maris, de burgemeester die het Nij van den Berg, hè, die man die het omkwam is bij dat bombardement, die hier op het eiland weer. Waar wie dat? Dat was op de Wilmshof, dat was een nieuwe streek. Daar hij was in de tuin bezig en inderdaad toen viel die bom en er was op... wat ik gisteren nog gelezen heb, zijn zijn longen gebarsten. Dus daar was plotsklaps was hij inderdaad op slag dood. En zijn vrouw was iets aan het klaarmaken in de keuken. Was ook op slag dood. Zijn opvolger? Opvolger. Dat was Simon Perdok. Ja, wat was dat voor man? Hij is hij heeft 36 jaar is hij burgemeester geweest. Zes perioden. En hij zou graag nog een periode, maar in 1942 zat de Duitse bezetter was duidelijk op zoek naar NSB-burgemeesters. En dat was hij? En hij had in ieder geval die sympathieën om inderdaad, maar in eerste instantie was hij eilander. En dat wat Jan ook al vertelde, dat was een volstrekt andere situatie dan zeg maar, aan de overkant. En hij heeft er veel voor gezorgd dat mensen die zeg maar, opgeroepen werden om naar Duitsland te gaan, die kregen gewoon zeg maar, dat ze onmisbaar waren. En dat andere Joodse meisje, over wie we het nog niet hebben gehad, wie was zij? Niet Julieke, maar dat andere meisje? Dat is een Rosalie is dat geweest en die zat op de boerderij. Annie Roselaar. Roselaar. Die sorry, was, ja, toch? Ja, die zat op de boerderij van Visser, de branding. Ja. En die kwam in Amsterdam. En die kwam in Oostermoorn bij de familie Bandstra. En die hadden weer verbindingen met het eiland. Zo is hij gekomen. En dat was precies ook. De mensen wisten dat gewoon. En dat was duidelijk zo van. Voor eilanders was het zo. Zij hoorden er gewoon bij. Dus die werd beschermd. Gewoon beschermd. Daar bleef je af. En de Duitsers wisten dat ook gewoon. Wat bij de Duitsers was, die verhouding, dat was heel typisch. Dat had gewoon ook te maken met twee vijandig tegenover elkaar staan, in principe tegenover elkaar staande. Maar inderdaad, het was 600 eilanders tegenover 600 Duitsers. En heel veel grote stukken waren spergebied, dus dat was afgesloten. En inderdaad, je moest het met elkaar maken. We gaan het nog even hebben over die meisjes. In ieder geval over één van hen.
Julieke de Levy. Haar zoon hebben ik correct zien, Ivo Verschoor. En in de jeep die het nou onrieden komt, zitten Sabine en Sterre, twee famkes van Squallen. Zie je hier, Sabine is de Bennenborgenmaster en Sterre die zal een verhaal voorlezen over het Joodse famke Julieke. Julieke ziet in Amsterdam onderdoekt, of die ziet in Amsterdam en die zoekt onderdoeken hier in Friesland en ze liet een groepsfoto maken nog met haar vriendin als herinnering. En toen ging ze met haar zus naar een doemnie in Burgum ta. Maar daar zitten ze net veilig, vielen ze haar net goed. Maar gelukkig werken Marta Karst van Schiermonnikoog als kwaljuf in Burgum. En zij zei tegen Julieke, kom maar mij naar het eiland. En juf Karst neemt Julieke mee naar Schiermonnikoog. En Sterre vertelt nou de rest van het verhaal. We gaan de boot op. Julieke volgt juf Karst. Na een uur varen neemt Julieke mee naar de reling van het schip en wijst in de verte. Kijk, daar ligt Schiermonnikoog. Julieke begint in het avontuur te geloven. Aangekomen bij de steiger stappen ze van het schip af en lopen over een smal pad door de weilanden naar het dorp. Het is stil in het dorp. Een enkeling die wel over straat loopt, groet juf Karst vriendelijk. Als ze een eind de lange streek op zijn, zegt juf Karst, kijk, hier woon ik. En jij nu ook. Welkom thuis, Julieke. Juf Karst doet de deur open. Julieke stapt naar binnen. Het is een klein, gezellig, ingericht huis. Kom je mee? Dan gaan we eerst een kamertje voor je inrichten. Julieke kijkt naar juf Karst en omhelst haar. Eindelijk heeft ze het gevoel ergens veilig en thuis te zijn. De meeste eilanders wisten dat Julieke ondergedoken zat bij juf Karst, maar hielden hun mond. Evenals de burgemeester van Schiermonnikoog die sympathie had voor de nazi's. Zo kon Julieke tot aan het einde van de oorlog bij juf Karst blijven wonen. En na de oorlog zag ze haar familie weer terug en haar vriendinnen met wie ze op de foto ging. Dank u wel, Sterre. En dit verhaal komt uit deze bondel. Ze zijn er, die het speciaal voor deze bevrijdingsdag skreun is, toch Jan Kees Schelvis. Maar 8 verhaaltjes over jonge eilanders tijdens de oorlog. En hier aan tafel nou Ank Bijleveld, minister van Defensie. Arno Brok, commissaris van de Koning. Jan Holwerda, executuren. Jo ben ik deskundig op het gebied van de luchtoorlog, die hier plak voor had. En Kees Soepboer, gids van het Bunkermuseum. Allereerst, wat vond je hem van dat het nou zo'n boekje is, Arno Brok? Ja, dat is... Van Ben. Ja, de burgemeester hier het er al over. Hè. Het wichtige is, denk ik van het stilstaan op een dag als Jood, dat we verhalen teruggaan kennen. En ik van het famke en de Bennenborgenmaster, dat die generatie, 25 hier nog weet, dat we der die in haar Jood. En dan soks via zo'n boekje bloedt dat levend. En dat is van belang. Want als het van dichtbij is, het verhaal van die 2 Joodse famkes, dan witte ben ik wat het bechutten had in de praktijk, wat het fascisme wie. Ik in zo'n Lieds eiland en zo'n Lietse mierskip als Schiermonnikoog. Dus ik ben tegen wie is mooi dat dit initiatief zo'n plakje krijgt in zo'n Lieds boekje. Het lijkt het Lieds, maar ik denk dat het van belang is, ook voor de toekomstige generaties. Ja, wat vind jij ervan, mevrouw Ja, Bijleveld? kleine dingen zijn ontzettend belangrijk juist. De verhalen moeten verteld worden. En het is gewoon echt belangrijk dat we ons allemaal de geschiedenis van onze eigen plek realiseren. En dat opa's en oma's met hun kleinkinderen erover over spreken. Nu kan het nog. Nou, dus het is heel mooi dat dat ook gebeurt. Dus ik vind het prachtig. En toen, want ik had al even met u gesproken, maar u was ook jong in de oorlog, maar u kunt de verhalen nog doorgeven nu. En dat moet ook echt gebeuren. Ja, en dat kan via zo'n boekje bij Lieks. Ja. Ja, op Schiermonnikoog zelf bleef het relatief rustig, maar in de loft, boven het eiland, wie het hield die oorlog. Want de bommenwerpers onderwijs van Engeland naar Duitsland, die kwamen vaak over de Waardzee en dus ook over Schiermonnikoog heen. Van 1941 begonnen de Allieerden haar bombardementen in Duitsland. Vooral jongens vliegen de eskaders over Schiermonnikoog met haar gevaarlijke lading.
De Weermacht op het eiland harken haar radioverkeer aan en dirigeren de Duitse jagers vanaf Vleerfield-Ljouwert op een bommenwerpers aan. Ik wie de loftafweer beskut op het eiland. Een tal bommenwerpers twaar de Del op zee of maken neetlandingen op het strand of bij een borkerij. Gonfleenders hoe libben het, er waren feesten om. Een protte verdronken. Er speelden noon en waren begroeven op Vredenhof. Mevrouw Bijleveld, fijn dat u hier bent. Als minister van Defensie hier bij deze dag. Waarom vond u het zo belangrijk om hierbij te zijn? Nou, ik vind het heel erg belangrijk dat we vandaag stilstaan bij de bevrijding van de laatste plek van Nederland. En het verhaal is denk ik net goed verteld. Het betekende ook echt wel wat hier op het eiland. En ik denk dat we... Ja, jammer is dat we natuurlijk allerlei dingen die in het kader van 75 jaar bevrijding ook in Friesland georganiseerd zouden worden, dat we niet door hebben konden laten gaan vanwege corona. Maar ik vind het ontzettend belangrijk dat we ons realiseren dat het jonge mannen waren destijds die voor onze vrijheid hebben gevochten. Zoals we nu vandaag de dag Defensie nog steeds doet op hele verschillende plekken in de wereld. En dat we nadenken over het feit dat die vrijheid helemaal niet zo vanzelfsprekend is. En we hebben nu bij die coronatijd ook een beetje gezien wat beperkingen eigenlijk betekent voor onszelf. Want we kunnen nu ook vandaag de dag nog niet alles doen, hè, wat we misschien wel zouden willen. En daarom is het belangrijk dat we er gewoon bij stilstaan. En inderdaad, zoals verteld net, de verhalen vertellen. Ja. En dat we ons dat ook altijd blijven herinneren. En wij het ook weer doorgeven, de verhalen doorgeven. Weet je, wat mij betreft, om de daden ook te laten spreken. En het feit ook wel door te geven dat het altijd keuzes zijn die we ook zelf maken. En daar moeten we met elkaar over praten. Ja, en die mannen die dan in zo'n vliegtuig zitten, Kees Soeboer, wat wie dat van man? Dat waren bijna in het begin allemaal vrijwilligers die zich aangemeld hadden om piloot te worden en dus een opleiding deden om piloot te worden of boordschutter aan boord van een vliegtuig. En die deden het levensgevaarlijke werk om alle bombardementen uit te voeren naar de havensteden. En Schiermonnikoog zat in een aanvliegroute, zoals net al in het filmpje te zien was. Dus al redelijk snel na de bezetting van Nederland begonnen de Duitsers hun eigen afweersysteem eigenlijk te maken om die havens in het achterliggende gebied te beschermen. En dus begonnen ze al met radars overal neer te zetten. In het begin waren er bijna geen radars, maar er werden zelfs voor Nederland eerst radars afgehaald van de Duitse eilanden. Die werden in Nederland neergezet om zo snel mogelijk dat luchtbeschermingsdeel klaar te maken. Ja, en nou ja, storten ook wel eens vliegtuigen neer. Jan Holverda, hebben we dat ik eens van dichtbij mij maken, hè? Ja, er ben in totaal zo'n vliegtuig aan Delftwart. In 1941 5 en in 42 en 1 en in 43 1. Maar wat heel vreemd is, in 1941 de 3 toestellen in november. En al die 3 toestellen, is de bemanning levend uitkomen. Ja, maar als jonkje het van dichtbij zongen toch, dat er zo'n crash wie? Dat wie in november 41. Ja. En ik denk dat het eigenlijk een beetje een propagandastunt weer van de Duitsers. Maar om de Westen weer krijgt even te zien. Dat weer een Wellington-bommenwerper, die is om een Westdel komen. En de burgers mochten erbij komen. Normaal mochten ze net op stroom komen, maar dat was al een spergebied. Dus toen hebben we het einde gelegen niet, want ik weet nog best dat we mochten net voor de mitrailleurs terugkomen. Dat mocht niet. Nee, dat kan ik me voorstellen. Ja. En Arno Brok, wat wie nou de rol van de Vleerbasis Ljouwert?
Ja, dat wie de basis is maar in het noorden, waar vanuit een soort van beweging wie. En dat hier dus ook een directe connectie met die Atlantic Wall. En dat wie dus vanuit van Noorwegen ontmoet Spanje wie die lijnen als defensiegebied. En daar had de basis in Ljouwert nou lekker een totale orenfunctie, maar dat hier dus in het oorlogsgeweld ook een wichtige functie van de Duitsers. Ja, en er voelden een protte slachtoffers. Ja. Wat mevrouw Bijleveld-Krek al zei van jonge jongens die het offers brachten. Ja, een gerustste offer dat je brengen kunnen is voor zelfs je libben. En dat offer bracht ik de Engelse piloot Ernest Matthews uit Liverpool. Hij laat je begroeven op de Vredenhof, de begraafplak hier op Schiermonnikoog. En de beheerder van de Vredenhof, Wiep-Jan Groendiek, is jarenlang al begonnen met onderzoek naar de identiteit van de mensen die je lezen. Al deze stenen hebben een gezicht. Althans, er ligt iemand onder met een gezicht. Alleen, die steen heeft het niet. En ik ken hem ook niet. En toen ze aanspoelden zijn ze begraven en dat waren allemaal onbekenden voor ons. En weliswaar hadden ze een naam, maar we kenden niemand. Als je nu op de begraafplaats op Schiermonnikoog gaat rondlopen, dan heb je daar een gezicht bij, want je weet wie daar ligt. Maar bij deze jongens hebben we geen gezicht. Dus dat was eigenlijk het idee van, ik moet zorgen dat er een verhaal komt met een gezicht bij het graf. En dan daarbij in mijn achterhoofd zo van, er leven nu nog mensen die deze jongens gekend hebben. En dat is over 50 jaar niet meer zo. En dan moeten die verhalen en dat gezicht moeten bewaard blijven. En zo blijft zo'n graf ook leven. Ernest heeft dus op 18e heeft hij besloten om bij de Royal Air Force te gaan. Hij heeft een 15-tal oorlogsvluchten gemaakt. Ik geloof op zijn 16e is het vliegtuig geraakt, waarschijnlijk door afweergeschut boven München. En is over Noord-Duitsland, vlakbij Borkum, in zee gestort, het vliegtuig. Ze weten het te overleven door, toen ze in zee storten, op een zandbank terecht te komen. Ze klimmen allemaal op het vliegtuig. Nou, dan is het maart 1941. Heel koud. Het was een hele strenge winter in 1941. In de ochtend worden ze ontdekt door een Duits watervliegtuigje. Maar bij de eerste poging krijgen ze 3 man aan boord en dan slaat het watervliegtuigje bij het opstijgen om. De Duitse bemanning, niet onderkoeld en goed gekleed, die weten het te overleven. Maar de 3 Engelsen die toen aan boord waren van het watervliegtuigje, zwaar koud en alle glas cognac achter kiezen, hartstilstand, komen te overlijden in het koude water. Ernest Matthews spoelt hier aan op het strand en krijgt hier een begrafenis. Maar deze man heeft dus 2 keer een vliegtuigongeluk gehad in een etmaal tijd. Eerst met zijn eigen vliegtuig met een bommenwerper en daarna, een paar uur later, verdrinkt hij bij de reddingspoging van een Duitse vliegtuig. Echt pech, ja. Wiep-Jan Groendiek had contact gekregen met de familie van Ernest Matthews. En de jongere broer van hem, Alan Matthews, is naar het eiland gekomen om het graf van zijn broer te zien. En ik had deze week via Skype contact gehad met Alan Matthews. I visited the island of Schiermonnikoog because I knew that's where my brother was buried. But I didn't know the story behind his death or rescue or anything else until I visited the island in 1992. And you have been there several times? Oh, yes. Well, the first time was very emotional, as you can imagine, but I have been many times since. I loved the island, and the people there have been so friendly and welcoming. It's now my second home. What does the contact with the people from Schiermonnikoog mean to you? Oh, a great deal, because the first time I went, I couldn't understand why they made me so welcome and were so kind. And it was only when they explained that they couldn't thank my brother for helping towards their liberation. And the only way they could say thank you was by saying that to me, his brother. And so I've always treasured that memory. I can understand.
Yeah. What was your last memory of Ernest? It was on his last leave home. Normally, he always said goodbye to everybody at home. He didn't like people seeing him off at the railway station. But on this occasion, for some reason, my mother and aunt took me along to the railway station to see him off. He arrived only just in time to catch the train. And my last memory is of him leaning out of the window, waving goodbye as the train went out of the station. And that's the last time I ever saw him. So it was very important to you that you were with him only that time at the station. Yes, but we didn't know it was for the last time, but it's one of those things you realize afterwards. There must have been a reason for it. Yes. Are you planning to come another time to Schiermonnikoog, maybe? Oh, I hope so. I hope so. I've always wanted to return. It's just, of course, at the moment, it's impossible. Otherwise, I would have been there for their special celebrations on June the 11th. Alan Matthews, hij hier dus graag bij wezen wil. Misschien een andere keer. Mevrouw Bijleveld, ja, u kunt wel zien hoe belangrijk het dan is dat zo'n man naar dat graf toe kan, ja. Hè? Ja, dat is ontzettend belangrijk. Ik vind het ook heel mooi, overigens, dat hier foto's daarbij gezet worden. Dan hebben we ook allemaal een beetje een beeld van wie was dat nou eigenlijk toen. Dat is bijvoorbeeld ook heel mooi in Margaten op de Amerikaanse begraafplaats, waarbij ieder graf ook de foto is uitgezocht en de graven zijn geadopteerd. En dat betekent dat de verhalen ook doorverteld worden. Maar hier zie je dus ook dat het om een jongen ging eigenlijk destijds. En, wij zijn zelf vanuit Defensie 6 juni vorig jaar in Arromanches begonnen met de bevrijding van Europa. En ik was daar toen met toen nog 95-jarige Rudy Hemmers, Engelandvaarder, die ook in de troonrede is genoemd. En bij het kransleggen hadden we naast iedere veteraan toen een jonge militair gezet in dezelfde leeftijd van toen zij daar ook waren. En dan kan je pas zien wat het ook betekent. Dat het ook vandaag de dag nog, overal in de wereld, jonge mannen en vrouwen vechten voor vrijheid van heel veel mensen. En dat vind ik mooi. Dat we want dit is toch totaal niet vanzelfsprekend. Dat er mensen hier naartoe komen uit verschillende landen om voor onze vrijheid te vechten. En ik hoop dat dat ook doorgegeven wordt. Inderdaad, zo hadden wij het er ook al over. Door de verhalen te vertellen. Maar dat iedereen, hier is het, op een eiland is het wat makkelijker. Maar iedereen misschien in Friesland zich is misschien via de commissaris verdiept in de geschiedenis van zijn eigen woonplaats. Wie heeft eigenlijk die woonplaats bevrijd? Bijvoorbeeld, ik woon in Goor in Twente. Dat is bevrijd door Polen. Heel veel mensen denken dat het alleen maar Amerikanen, Canadezen waren. Maar er zijn heel veel mensen die voor onze vrijheid hebben gevochten. En het waren jonge mensen. Zoals nu ook vandaag de dag nog jonge mannen en vrouwen ergens in de wereld voor vrijheid vechten. We gaan nog even verder met de Vredenhof, want dat is een bijzondere begraafplaats waar 8 nationaliteiten liggen. Juist weer er een speciale betinking bij de Vredenhof dat ik een kranslijn is toch mensen van de gemeente en de provincie.
De kranslezing juist jong weer dit, hier op Schiermonnikoog op de Vredenhof. En deze kranslezing werd hier begeleid door Wietske Holtrop en Marius van Delden op cello. Ja, Arno Brok, het is wel een bijzonder begraafplak, die 8 nationaliteiten. We konden er krek wat van Sjen, al die foto's erbij. Leidt het begraafplak in het hart van de bevolking, Jere? Ik heb begrepen van wel, juist wie ik even bij en de beheerder had er een heel mooi verhaal over verteld. En het is gewoon zo ongriepend dat jonge mensen van 20 hier lezen daar, van 8 nationaliteiten. En dan heb ik nog 2 mensen uit hetzelfde gezin jonken elkaar. Wat een drama, denk ik dan. Hè? Wat dat ik budgetten had voor de huishoudings van die mensen. En wat ik echt mooi vind, en dat is wel uniek in Schiermonnikoog, dat al jarenlang op Fjouwe Maaien 8 keer het volkslied is. Van al die nationaliteiten, Nieuw-Zeeland, Australië, Canada, Engeland, Frankrijk en vanzelfs. Ja, ook het Duitse. En dat bij elkaar komt. Want Elsenien is wat ook onbelangrijk is liek op dat hof. Hè? En Elsenien had zijn drama, of het nou een Duitse soldaat is, of een Engelse, of een Franse, dat maakt het niet uit. Elsenien had zijn leed hoorn in die tijd. Ja, maar zo kunnen we er dus nou naar Sjen. Nou wel. Letter, ja, en het compliment dus echt dat al zo'n jarenlang het gebruik op dit eiland is, omdat ik in de breedte op te pakken en dat ik op Fjouwe Maaien te bedenken. Ja. We gaan wel luisteren naar je muziek en die had ik te krijgen bij de Vredenhof. De bekende eilander muzikus en zangeres Harriette Pieperit zit achter de piano. Mevrouw Pieperit, goedemiddag. Goedemiddag. U bent ook een oorlogskind. En voor u heeft de oorlog ook met muziek te maken, hè? Ja, ik was toen nog maar 6 jaar. Dus over de oorlog waren mijn herinneringen. Dat heb ik niet als een volwassene meegemaakt, hè? Nee. Wij leefden eigenlijk zorgeloos. We hadden hier geen honger. En de bezetters waren ook heel schappelijk tegen ons. En ik was een kind van 6 jaar, dus dat heb ik niet zo meegemaakt. Maar wat we dan later komt het op je af. Als je dus bijvoorbeeld naar het Vredenhof gaat, wat er allemaal gebeurd is. En ook die films die daarover worden vertoond. Dat daar heel veel mensen onder geleden hebben. Hè? Ja, ook wel een paar mensen van Schiermonnikoog natuurlijk door die bombardementen. Maar ja. Ja, en u heeft er een lied over gemaakt. Ja, over het Vredenhof, hè? Ja, en dat gaat u nu voor ons zingen? Ja. Daar gaan we naar luisteren. There's a place here on the island. It's the graveyard for the brave, where so many unknown heroes were laid down there in the grave, where the memories seem to stray since the time they passed away. Where have all the heroes gone? Long time ago. Where have all the sailors gone? Where did they go? Over the graveyard blows the wind, over enemy and friend, killed in a useless war, drifted ashore. Auf dem kleinen, stillen Friedhof hört man nur den Nordseewind und weht über die Gräber, wo man nur noch Namen findet. Viele Tränen sind geweint, wegen Vater, Sohn und Freund. Where have all the heroes gone? Where did they go? Where have all the sailors gone? Where did they go? Over the graveyard blows the wind, over and
Dank u wel, Harriette Pieperiet. In het Engels en het Duits. En de Weermacht, de Duitse bezetter, ging mij respect om mij de deden die je voelt, maar ik mij de eilander bevolking. Dus hebben we het nou over hebben. Mij Teun Talsma, Auke Talsma zit hier rond tafel, Jan Holverda en Pieter Bouwman. Van harte welkom. Op het eiland winnen 600 Duitse soldaten legeren. En zij wen in dat zogenaamde Slijdorp in de duin van het eiland. Hoe wie de verhouding tussen de eilanders en de Duitse Weermacht. Pieter Bouwman, jou wen in het dorp. Hoe wie het dijstig leven? Het dagelijks leven. Ja. Nou. Merkte u er iets van? We winnen ben natuurlijk, hè. Dus voor ons ging eigenlijk alles in gewone gang wel aardig. En ik heb net hele nare herinneringen daaraan. Ja, en wie er honger bijvoorbeeld? Honger? Nee. Honger, ik net. Nee. Heb je net aan. Nee, maar je gaat wel één keer wat vervelends, wat akeligs mij maken, toch? Ja, dat bedoelt dat verhaal mominheid. Ja. Ja, ik weet net wanneer dat krijgt weer, maar er werden dus briketten vervoerd voor de Duitsers die op de badwooi en wie wenen aan de badwooi. En er werden wel eens wat per ongeluk tussen aanhalingstekentjes hier de badwooi smieten en die de kans kregen om daar wat van mooi in huis te nemen. Dus die duurt dat, want daar weer gebrek aan brandstof al. Ja. En daar had een Duitser kennelijk zien dat bij u in huis, iemand van u uit huis, briketten naar binnen bracht had. Ja. En ik denk dat dat al vrij aan het eind van de oorlog weer, hè? Ja, en hoe is jouw huid oppakt? En daar hebben ze mijn huid opgehouden, ja. En ik weer dus 18 jaar misschien. En wat mij dus bijblijft is dat mijn mem voor die Duitsers stuurt. En die Duitsers zei, als je mijn man aan de wand stelt, dan stel me de nooist. Dus als jou mijn mandje in de morgen zetten, dan zet jou mij er maar neer. Ja, zo bracht mijn mem dat. Het is een hele spannende dag voor u zijn. Mijn heid mocht geen schuren maar onlukken, die weer op pantoffels. Dus die hebben ze op pantoffels meegenomen. En toen is er direct contact komt met de burgemeester Perdok. Geweldig, die had de hele dag contact met die Duitsers houden. En uiteindelijk is mijn heid dus Jans weer thuisgekomen. Ja, maar je weet het nog heel levendig. Kan je het vertellen? Dat is heel levendig bijblijven, ja. Ja, maar weet ik traumatisch? Dat is voor mij het ergste wat er in de oorlog gebeurd is. Ja. En verder, Jan Wittag krijgt dus Harriet ook wel zei en Teun eigenlijk ook wel zei. Ja. Maar de Duitsers net zo'n minder verhouding. Nee, dat blijkt wel. Want als we het bijvoorbeeld over verzet hebben of sabotage, dan hebben we het ook over radio's. Mensen mochten eigenlijk net naar de radio luisteren. En die wienden dan eigenlijk wel stiekem. Auke Talsma, weet jij er wat van? Wie de radio's op het eiland? Nou, er zijn wel wat radio's. Ik weet er net zo gekvol van. Wij winnen hier dus op de Kooiplaats. En wat daar in het dorp al je gebeurde, dat weer natuurlijk net al je bij u strodrong. Maar we hebben natuurlijk wel het in het oren. Maar hoe en precies, dat ken Jan of wat ouder. Want ik weet toen nog maar zo'n heel eer. Ja, en hoe we daar weten je. Daar kan ik me nog wel wat van herinneren. Want dat weer bij tijd en wijlen dan weer van die razzia's. En dan werden mijn hart waarschuwen van ze ben weer op zoek naar een radio. Want mijn hart zei ze, zo hard ik word, maar die radio krijgen ze net. Nou, die radio had in de groen zitten. Die had achter een lambesering zitten. Die had in een bult aan mijn heer zitten. Maar wij weten wel op mannen, toen sinds te luisteren met de boerlje naar de radio en bij je stuur. En kwam er iemand bij, die weer denk ik net te vertrouwen. En mijn mem die smeert er een teken overheen in de kamer. En die zette me erop.
op de radio zei, nou bleef zitten. Dan was zitten blijven. Dus ja, dat kan me nou herinneren. Ja, maar en Teuntals, maar kun je ook verklaren waarom de Duitsers en de mensen hier op het eiland toch wel goed met elkaar omgingen? Ja, dat we hier op Schiermen en Koog redelijke goede verhouding. We hebben nooit een probleem. Wij zitten hier vanzelf achter in je polder. Wij hebben geen radio, helemaal niks. We hebben alleen een elkaar en dat spul al je wat verzwaringen. Maar waarom wie dat zo? Ja. Je zit hier op een eiland. De Duitsers winnen je ongeveer mijn vakantie, dacht ik. Ja? Die winnen net echt een vjochtje en de eilanden. Daar hebben ze geen verlet van. Daar hebben ze geen verlet van. Dus je hele oors ging dan op Texel. Daar hadden ze toen echt nog eens even een vjochtje wedstrijd. Dat is hier net gebeurd. Maar dat mensen haar wel verzetten hier op het eiland. Of misdroegen. Of nou ja, wat Pieter kreeg ik wat vertelde. Dan winnen ze toch soms net mals. Of, maar dan kwam ik de gewone Hollandse politie bij die, hè? Ja? Ja. Als wat uithalen is, dat wij wat stokken of spul op een rails gooien. Want wij moesten altijd bij die rails langs rennen. Nou, dat mag net weg gebeuren, zei de Hof dan. Hof weer de politie hier in die tijd. Ja. Ben je van dezelfde generatie? Teun en Jan zitten niet bij elkaar in de klas? Ja, wij zijn ook wel gehoord. Ja. Ja. Daar heb ik wel eens wat gebeurd dat weer met smalspoor. Daar werd toen brutste de rood van goed op school. Nou ja, en wat moest dan? We werden naar huis gestuurd en om een noord mocht naar komen. Nou, dan gingen we naar de dik. En daar stond toevallig een kipkar met stenen, die stond boven op het dik. En er was een smal spoor die rond zo'n rijwij met een scherpe bocht. En er was een wissel en dat was een stukje smal spoor dat eindigde bij een loods. En in die loods, ja, dit waren weer een dichtwees werk net, maar een van die jongens die boven op het dik stond, die zei: ik ga naar beneden en ik smeet die wissel om. Ja. En dan vleent die kipkar die vleent wel in de bermsleer. Maar hij gooide de wissel verkeerd om en die kipkarren met stenen die vliegen rucht op die loods in. Het was er doorheen. En wie waren Peter en die werken voor de Duitsers. Die weer krijgt, want die zitten in de smeerkelder. En wie is de locomotieventros-man. Dus die schrok daar hevig van. Ja. Met alle gevolgen. Dus en wat voor gevolgen? Straf? Nou, wij werden opgehaald van Schwallen. En wekenlang. En toen moesten we van 11 jaar om het 6 uur we opslitten in het gemeentehuis. En dat mocht natuurlijk nooit weggebeuren. Maar ja, dat weer eigenlijk een qua jongenstreek mijn gevolgen. Ja, dat begrijp ik, ja. Nou ja, wat er al jaren gebeurde en Jim hebben toch wel een kalme jeugd gehad, had ik het zo maar ja, Schiermons Eeg moest ik wel bevrijd worden. En toch dworde dat nog even. Dat is toch wel een heel bijzonder verhaal. Het dworde tot 11 juni, precies 25 jaar Lien. Het wie 15 april, maar toen kwam er een nieuwe episode op Schiermonnseeg. Oorlogsmisdiedigers uit het Scholtenhuis. Je wie nog Lieds, Auke en Teun. Maar zij kwamen hier op een kooiplaats, hè? Uit het Scholtenhuis. Ja. Wat weet je er nog van, Teun? Nou, dat weer net zo best vanzelf voor uw arrelieu, hè. Die moesten onmiddellijk uit de boerderij binnen oorloren. Ze kregen een bericht van de gemeente. En wij zijn van die qua jongens eigenlijk nog. Maar voor hun werd het natuurlijk een drama. Ja. Als van de boerderij afzet wist. Ging er een wijn achter op het hiem. Al spullen wat bij elkaar fikje. Op een wijn. Ja. En uiteindelijk, na 6 weken, want Jo Hasse kreeg in het begin van het programma, hebben we bij de Einekooi West, had Jo er ik hoe verteld. Ja. En uiteindelijk is toch een actie van verzetsman Herman Kloppenborg. Dus die groep werd van het eiland hellen, 120 SS'ers en SD'ers. En daar hebben we een reportage van maken. Het hele verhaal van mijn vader, die daarin tijdens zijn leven nooit iets over gezegd heeft. Maar nou ben ik razend nieuwsgierig hoe het hier binnen, hoe het allemaal ervoor stond. Wie waar zat,
Toen de Canadezen daar al schietend aankwamen bij Groningen, hebben ze hun spullen gepakt, ingepakt. Auto's, vrachtauto's, zijn ze naar Zoutkamp gereden en gefietst. En daar hebben ze een stuk of 3 boten geschatterd. En toen zijn ze gaan varen uiteindelijk met hun 120 plus minus de Wadden op. Toen zijn ze het dorp ingelopen en moesten de B&W, die schrokken ervan, wat hebben we hier? Waar moeten we met al die lui in dikke uniformen en doodskappen op een pet naartoe? Ze wisten vanzelf niet precies wie het waren op zo'n moment. Mijn vader dan op de dijk stond, zeg maar, en die zag de vlaggen op Oostmaarden wapperen en aan de andere kant. Ja. Maar hier was het toen juist het spannend. Want ze mochten niet bij de Duitsers in Bunkerdorp. En die wouden ze beslist dus niet hebben. En toen was de enige mogelijkheid om aan de oostkant. En toen kwamen ze, de meeste zaten op de kooiboerderij. En Visser en Holverda hadden ook enkele. Maar hier werd alles bezet. Wij moesten er ook snel uit. We kregen een 1,5 uur tijd om te vertrekken. Dus dat was allemaal vreselijk spannend als kinderen. Mijn vader die wilde absoluut dat die hun straf niet zouden ontlopen. Hij is naar het opcommando in Den Helder gegaan. Het Canadese commando? Ja. Toen zeiden de Canadezen, nou, we gaan er geen leger naartoe sturen, want de oorlog is voorbij. Er zijn genoeg jongens doodgaan. Dit mag niemands levens meer kosten. Maar we gaan je helpen en je krijgt een ordonnans mee, een majoorsuniform van het Canadese leger. Want mijn vader was ook bang dat hij herkend zou worden door sommige mensen van het Scholtershuis, omdat die hem zochten. Hij is in uniform hier met Goddard geweest op het eiland en via Witko, de baas van de Weermacht, hebben ze dus contact gekregen hier met de boeven op de kooiplaats. En daar is hun gezegd dat ze zouden worden gehaald naar een krijgsgevangenkamp in Eelde. Zouden ze gelegerd worden. Het was met name van de kant van mijn vader een toneelstuk op leven en dood. Want als dit mislukte, zonder meer zouden ze uitgeschakeld worden. Wat dreef je vader om zijn leven in de waagschaal te stellen voor die stelletje rakkers daar? Nou ja, vrienden en kennissen waren ernstig gemarteld en waren om het leven gebracht. Dus en dat ja, absoluut. Die mochten hun gerechtsstraf niet ontgaan. Ja, het verhaal over Herman Kloppenborg en hoe die bezetting van deze plaats hier door de steeds daar aankwam. Arno Brok, die Kloppenborg, die had een hele bijzondere dierverjochten. Is dat genoeg erkend? Ik denk het net. Dat ik dit nou alle jaar alles weer een beetje oors op schiet moet zeggen in de oorlog. Maar de NSB-burgemeester, hoe het gongen is, mooi 800 inwoners en 600 Duitsers. Op de bevrijdingsdag van Friesland, 120 SD'ers. En dan iemand in Canadese kleren die de mensen waarom helpt van dat eiland. Dat is natuurlijk een heldendaad. Dat kunnen we haast net indenken. Dus net de Canadezen hadden dit eiland bevrijd, maar een individu is bij. Dat is een heel bijzonder verhaal. Het is haast een jongensboek. Ja, tenminste verklaard als Canadese majoor. Ja, het klinkt haast als een jongensboek, maar er zit natuurlijk een heel ernstig verhaal achter. Ja, want dit hier natuurlijk helemaal misging. Ja, absoluut. Absoluut. En wie Saniers even de opmerking, Sjogel Tessel is er echt binnen een grote probleem geweest, maar vjochterij enzovoort heen. Hè? En dat is bij u of op dit eiland had dat net plakvoer, maar dat hier samen wijzen kan. Ja, Holverda, jou hebben Kloppenborg jongen? Ja, dat we de laatste weken toen waren ze best nerveus. Mijn ouders ook, en er gebeurde van alles. Er zit Rudolf Graven, weet ik nog wel, een jonge vent rond de 20 jaar, die zit bij ons voor op het stek. En die zei tegen mij, wat een tijd. Nou, ik zei, maar ja, dat door zelf. Waar wie dat dan? Rudolf Graven wie dat. Oh. Die dat ja. En dan weer er nou iemand dat weer omgebouwd, die zit ook bij ons op de plaats. En die kwam bij mijn huid met een stapel bankbiljetten. En hij zei, ik wil geen bloedgeld. Nou, dan steek ik het in de brand.
Dat had ik die. Ja. Nou, dan weer er nog een. Want die Omke Bouwman, voordat je verder die Omke Bouwman, dat weer een hele slim niet. Hè? Ja, Omke Bouwman, die had de zoon van Dommela Nieuwenhuis ook deerschetten. En dat vertelde er toen in geuren en kleuren, want Dommela Nieuwenhuis wie een paar dagen. En zei, je had hem eens moeten horen toen zijn zoon doodschoot. Ja, verschrikkelijk. En die heeft eigenlijk direct na de oorlog geëxecuteerd. Ja, en toen kwam Kloppenborg. Ja, en nou ja, wij zitten te eten en dat weer jou 12 ongeveer. En mijn hart en mem zijn van, je mag beslist niet achterkomen, want er gebeurt van met je wat. Nou ja, ik ben jong, ik denk dat we ook even zien. Dus ik zit achter weer een appelhof en daar stook te zien. En er stopt een militaire auto. En daar kwam Kloppenburg uit met 2 Canadezen. En die rondrucht zat er stal in. Maar die SD'ers zijn al best weer bewapend. Ja. Dat was even een spannend moment. Maar ja, stel je voor dat het kwartje correct verkeerd rollen. Ja, en pas achteraf weet je hem van waar al die oorlogsmisdadigers wie die je zitten. Hè? Ik ga even met de zoon van Kloppenburg praten. Hij zei, mijn vader, die heeft hier nooit over gesproken. Ik heb ook nooit geweten dat die onderhandelingen hier plaatsgevonden hebben. Hij zei, ach, na de oorlog ging alles gewoon door. Dus dat heb ik nooit weten. Ja. Ja, en er is ze hebben ik geld en schatten meenemen en verstoppen. En daar is ik nog wel wat van waarom voel. En Auke had hier wat bij hem. Dat wil ik heel graag even zien. Auke Talsma, wat is dat? Ik zal jou dat even zien, dit. Dit is dus oorlogsgeld. Sorry. Kind dat zo? Ja, kind dat zo. Bloedgeld. Bloedgeld. Nou ja, wat krijgen we hierheen? Maar horen dan? Nou, zal ik het verhaal eerst even in kwart vertellen? Graag. Dat weer namelijk dat wij hier in de ene kooi weer en aan die zuidkant daar had de afvoer van de dorpen, zeg maar. En daar weer mijn collega Paul Harthoorn en ik zo'n daar even aan het werk. Ja. En toen startte hij met zijn lab op een camouflagejas. En die trok hij eruit en er vleide er een fles uit. En daar zit dit kapitaal in. Maar ja, het is oorlogsgeld en dat is net een stoer werk. Dus ik had al een keer zo'n... Het had net krijgt zoveel waarde als corsetpapier, maar... maar je had naar het museum gebracht? Wij hadden naar het museum gebracht, ja. Want toen kwam de heer Nieuwenhuis, dat weer uw baas toen in die tijd, die zei, we gaan er even maar naar de politie. En ik binnen hier toen nog op de plaats, want ik weer toen nog maar correct bij domein. Ja, en jou hebben we dit bij dit museum gebracht. Waar hebben we het nou hier om eventjes naar te zien? Ja, dat is echt prima. Maar met de komst van Kloppenborg kwam ik de bevrijding van Schiermonnikoog. En eindelijk wie het zo vier. En bij de bevrijding had natuurlijk het volkslied. En daar zullen we nou naar luisteren. Het volkslied in het Schiermonnikoog. En dat zal zongen worden. Toch Annette van der Meulen, Sietse Schut en David de Boer. Onder begeleiding van Harriette Pieperiet op de piano. Wer wil
Ja, hier alleen wij zitten mensen. De oorlog is oud en de Duitsers zijn voortgegaan. De rommel wordt oprommen of in de brandstutzen zelfs. En staan gewoon herstelt het eiland weer. Maar de oortinkers bluwen. Hoe zorgen de Duitsers waarom op wat er gebeurd is? Een van de Duitse weermachtssoldaten wie Heinz Schulze. En hij bediende de radarinstallatie waarmee de vijandelijke vliegtuigen opspoord waren. En zijn zoon, Frieder Schulze, had een periolien op Skierwest en met de mensen hier praat. En ik heb verleden weken met Frieder Schulze via Skype contact gehad. Hij woont in de buurt van Dresden. En ik vroeg hem maar wat voor gevoel hij waarom zich op de tijd dat zijn heitje weer. Ja, am Anfang war ich natürlich betroffen, weil ich kam ja als normaler Urlauber, als Tourist. Und dann war ich erstmal überrascht, dass wirklich die Zeugnisse des Zweiten Weltkrieges auf der Insel so ordentlich aufbereitet worden sind. Und als drittes war es natürlich für mich am Anfang leicht schockierend, dass der Tom zu mir sagte, ja, da waren ja viele Engländer schon da, die ihre Väter verloren haben im Krieg, wo teilweise, wo die Väter halt auf dem Friedhof liegen auf der Insel. Und du bist eigentlich der Erste von der Tätergeneration. Und ich meine, natürlich haben wir in unserer Generation mit dem Krieg nicht mehr am Hut. Aber natürlich muss ich das annehmen. Ich bin nun halt der Sohn meines Vaters und mein Vater war ein Teil dieser Kriegsmaschinerie, die seinerzeit Europa mit Leid und Krieg überzogen hat. Und man kann eigentlich, um das abschließend zu sagen, man kann eigentlich von unserer Warte her nicht einfach sagen, es tut mir leid und entschuldige, nur wenn ich so einem gegenübertreten würde, einem Nachfahren von einem, der ums Leben gekommen ist. Wir sind halt die Täter, das ist halt richtig so. Aber mit dieser Erkenntnis endet es eigentlich nicht. Es ist eigentlich wichtig, dass auf der Insel so viel vorbereitet worden ist und die ganze Historie so aufbereitet worden ist, dass man halt wirklich lernen kann. Ne? Es ist ja nicht so, dass man sich nur entschuldigt und sagt, na gut, wir sind es gewesen und jetzt schwamm drüber. Man sollte ja wirklich aus der Geschichte lernen. Und die wichtigste Lehre ist eigentlich, Nationalismus führt zum Krieg. Ja, we zeggen steeds, het voelt wel mij hier op Schiermonnikoog, zeggen we heel tijd. Maar de beschutting voor de Duitsers en de nijbesteen had je op Skier eigenlijk net minder west. Arno Brok, had dat invloed gewoon op het bedenken, denk je? Ja, dat denk ik wel. En ik begreep heel duidelijk dat Hewitt de klam looit op dat het op dit eiland oors weer. Maar laten we gewoon wel eerlijk wezen, het Duitse systeem doogde net. Het nazisme doogde net. De NSB-burgemeester die doogde net. Maar mooi dat feit, wie in de rek goeie Duitsers en minder Nederlanders of minder Friezen en er goeie vanzelfs, dat is erbij. En wat ik nou zo mooi vind van Hewitt, is dat we 75 jaar later erbij stilstaan kunnen, wetende dat alle heren op de Vredehof 8 volkslieden binnen. Dat de Hewitt ook een omkeersisser van de graaf van Bernsdorf is, van de graaf, de laatste bezitter, privébezitter van dit eiland. En dat we in het Europa van het Hewitt verbinding met ze kennen. Want us band en ook de band van Schiermonnikoog, die hadden neer om, als we maar de regen het in elkaar rondstaan. En we moeten met elkaar de toekomst inkleuren, denk ik. Want oors is er geen toekomst in Europa. Nee. En het trekt mij dat die zoon zei van, ja, wij binnen de daders. Dat is ook maar de zoon van een Duitse soldaat. Eigenlijk wel, ja. En ja, ik denk dat binnen net de daders het systeem doogde net en de mensen doogden ook net, maar er binnen altijd lichtpunten. Ja, zeker. Nou, en hoe die toekomst zullen we het natuurlijk nog gaan. Maar eerst nog even terug op dat bedenken en die verhouding met de Duitsers. Want je zit heel terug van, ja, het voelt eigenlijk helemaal net daar. Het doogde eigenlijk net. En je neemt ik al de mensen en de systemen. Ik wil even naar Joke Volmer. Jo zit hier aan tafel. U kwam hier in begin jaren 70 te wonen op Schiermonnikoog. En u heeft verzetswerk gedaan. En hoe was het hier op het eiland? Hoe ging men om hier met het herdenken van de oorlog?
Dat was nogal verbazend voor mij, omdat er nogal terughoudend over werd gepraat. Ook van ja, we zaten hier vast en we konden eigenlijk niet zoveel doen. En ja, wat moeten we dan eigenlijk zo? En ja, dat vond ik toch eigenlijk te gek, want als je nagaat wat ze allemaal hier dus wel hebben kunnen doen. Hè? Neem alleen al die mensen die dus op zee waren, dat was toch ook een hele grote groep. En neem even Liepke Scheepstra, hè? Echt de belangrijkste man van het eiland, die ook in de top van de LOLKP zat. Ja. En dan geen namen van de mensen die dus overleden waren of doodgeschoten of ook in Japanse kampen omgekomen. Niks, geen graven voor de mensen om ze nog aan te herdenken. Nou ja, en dat heel langzaam met Marta Karst en Liepke Scheepstra dus overlegd wat daaraan gedaan zou kunnen worden, eventueel, heel voorzichtig. Ja. U heeft dat samen mee vormgegeven, dat herdenken hier op het eiland. En wat Friede Schulze net ook zei in de reportage, nationalisme leidt tot oorlog. Ja, kun je daar iets mee? Dat je zegt van ja, dat is belangrijk om dat erbij te betrekken bij die herdenking. Dat het met nationalisme ook te maken heeft. Ja, in ieder geval ook dat je je eigen plaats in de wereld dan toch ook een beetje beter gaat beseffen. Hè? Vroeger had je nog, ik weet niet of ze nu nog agendas hebben op scholen. Maar dan schreef je op, digitaal. Ja. En dan geeft dat toch iets meer perspectief ook. Hè? Ja. Dat vind ik toch wel belangrijk. Ja, en als we het over de jeugd hebben, waar Arno net ook al over begon, de betekenis van oorlog en vrede. Misschien is het een goed idee om daar wat meer aan de kinderen over te vertellen. En dan niet alleen in historisch perspectief, maar vredesonderwijs. De dominee van het eiland, Nico van Rijswijk, die pleit voor vredesonderwijs. En laten we even naar hem luisteren. Dat was voor mij een heel inspirerend boekje, en ook confronterend boekje. Omdat de schrijvers van Rijbroek en Dan Samboer aan de orde stellen dat nog steeds in Europa enorme sommen uitgegeven worden aan bewapening. En dat ze zich afvragen wie zich druk maakt in Europa om gelijke sommen uit te geven aan vredesonderwijs of terreurvrije communicatie, geweldloze communicatie. Dat is een heel moeilijk te leren iets. Daar moet je jong mee beginnen. En dat moet van discipline moet het hebben en van aanhouden. En ja, net als dat je een oorlog moet leren eigenlijk, maar dan de andere kant op. En ja, waar gebeurt dat? Dat is voor hobbyisten die eens een cursusje mindfulness gaan doen of een cursusje geweldloze communicatie, of in management of zo doen ze dat soms. Maar ja, in het onderwijs. In het onderwijs, zie jij het? Ik heb er nog nooit iets van gehoord. Nico van Rijswijk, vredesonderwijs. Mevrouw Bijleveld, minister van Defensie. Wat vindt u daarvan? Zit daar wat in? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat we met kinderen, maar ook jongeren, uiteindelijk praten over wat ze zelf kunnen doen. Wat ze zelf voor betekenis kunnen geven en wat voor keuzes ze maken. Of ze aan pesten doen, dat is ook vredesonderwijs. Hè? Dus ik ben het niet helemaal mee eens dat er niks gebeurt in het onderwijs. Er gebeurt eigenlijk heel veel in het onderwijs juist op dit terrein. Eén is het natuurlijk zo dat we van de geschiedenis moeten kunnen leren. Wat je ziet ook is dat bijvoorbeeld wij hebben een project met veteranen in de klas en daar vertellen veteranen wat het betekent om vrij te zijn. Er zijn heel veel projecten. Ik heb zelf allerlei vrijheidscolleges gegeven. Helaas kon ze niet tot aan het eind doorgaan. Maar ook op ROC's bijvoorbeeld. Waar ik met jongeren heb gesproken over het verhaal van mijn vader. Ik was net zo oud als meneer daar. 85. En is mijn vader, mijn opa, die is opgeroepen in de oorlog naar de Grebbelinie is die geweest. En met dat verhaal ben ik begonnen. Toen heb ik gezegd, heeft een van jullie wel eens oorlog meegemaakt op zo'n ROC? Toen stak er een Syrische jongen zijn hand op. En die ging met die klasgenoten daarover praten. Dus het gaat ook over hoe praat je met elkaar? Hoe doe je dat? Maak je keuzes? Dus het is wel meer dan de dominee zegt, denk ik. Ja, maar het gaat niet alleen over het over oorlog hebben. Het gaat ook echt over hoe leer je geweldloos communiceren met elkaar.
niet pesten, dat zei ik net ook. Niet pesten, met elkaar praten. Daarom noemde ik die voorbeelden ook allemaal. Een Syrische jongen die opstaat, hè, die de oorlog heeft meegemaakt, maar die zegt, wezen jullie nu eens trots, jullie hier allemaal met elkaar, dat je vrij bent. Het was een jongen in Amsterdam. En voor het eerst kwam daardoor het gesprek. Ze kenden elkaar eigenlijk niet zo goed. Ik denk ook, je moet elkaar kennen. En een van de dingen die wij natuurlijk doen, als het gaat in mijn werk, hè, gaat het ook voortdurend om de dialoog aan te gaan met elkaar. Het gaat om het gesprek aangaan. Het gaat om de keuzes die je maakt. En als het gaat om de defensiebeleid, hè, is ons Nederlandse beleid is dialogue en deterrence. Dus allebei. Afschrikken is deterrence. Maar ook wel degelijk met elkaar praten, anders kom je nergens. Dus geweldloze communicatie, dat is heel erg van belang. Want niemand mag zich bedreigd voelen. Hè, want net zoals het zou gek zijn als wij hier dat ook anders zouden doen. Dus je moet op een goede manier met elkaar kunnen praten. Daarvoor moet je elkaar kennen, denk ik. En er zijn wel degelijk heel veel projecten die daarop op gericht zijn. Ja, ook in het onderwijs. Ja, en ik vind dat echt heel erg van belang. Ja, zeker. Ik wilde nog even naar mevrouw Volmer terug. Want we hebben u hier aan tafel gevraagd. Ook omdat u het herdenken hier op Schieren heeft vormgegeven. Maar u heeft nog veel meer gedaan. Zelf ook in de oorlog. U was een verzetsvrouw die piloten de grens overbrachten. En u bent in later leven ook veel naar scholen geweest. Maar we gaan even kijken naar een korte reportage over wat u heeft gedaan. Joke Volmer ontvang toch koningin Elisabeth. Impeteer mij Willem-Alexander. Haar rieke verzetsverliezen zit in een peerdozen. Op het begin van de oorlog bracht ze huiswerk naar haar onderdoekte klasgenootjes. Al gauw was ze een van de jongste boodschappenfamkes van het verzet. In haar kworken voedselbonnen, valse identiteitskaarten en ze noemde dan kogels of een revolver. Meer dan 120 allieerde piloten bracht ze veilig over de Grees. Verred, tardier veroordeeld en bevrijd uit het vijandschap door de Russen. In 1922 kwam ze naar Schiermonnikoog en wie een van de initiatiefnemers van de jaarlijkse betinking op het eiland. Joke Volmer. En dan jou ik nou graag het woord aan Ineke van Gent, burgemeester van Schiermonnikoog. Ja, mevrouw Volmer weet hier helemaal niet van. Dus wij zitten wel eens vaker zo naast elkaar. Want mevrouw Volmer is ook een beetje mijn buurvrouw aan de Reddingsweg. En dan zitten we wel op de bank. Ik weet nog heel goed dat ik de eerste keer bij u kwam. Toen ik net op Schiermonnikoog was als burgemeester. Ik dacht, nou, ik ga een uur. Ik had al gehoord wat voor een bijzondere vrouw u was. We hebben 3 uur zitten praten, geloof ik. Ja. Een lekker drankje erbij. Het was echt supergezellig, moet ik zeggen. Maar ook de passie en de moed. Ik dacht, wat een moedige, geweldige vrouw zit hier naast mij. En als ik zoiets tegen u zeg, dat vindt u helemaal niet prettig. Want dan zegt u, nee. Het moet niet om mij gaan. Het gaat niet om mij. Het gaat om een heleboel andere mensen ook. Maar mevrouw Volmer, Joke Volmer, u zit allemaal in ons hart hier op Schiermonnikoog. U woont hier. Ik vind het ook een bijzonder verhaal dat u hier met een zeeman naartoe zou komen, een oud zeeman. Die overleed, maar mevrouw Volmer ging gewoon naar Schiermonnikoog en die bleef hier ook op Schiermonnikoog. U weet vanaf de jaren 70 heeft u op scholen, heeft u, nou ik denk honderden keren heeft u je kinderen en jongvolwassenen verteld wat het betekent, de oorlog. Wat het betekent om daar tegen in verzet te komen. Ja, u bent moedig, u bent gewoon inspirerend en wij zijn allemaal, ja, ik moet eigenlijk gaan staan, maar dat gaat niet met het geluid. Maar bij deze doe ik net als ik sta, want wij staan allemaal voor u. En wij zijn zo blij met u op ons prachtige eiland, dat wij zulke mooie mensen op het eiland hebben. En ik weet dat u er eigenlijk niet van houdt, maar toch vandaag zou ik u graag, en dat is heel bijzonder, het gebeurt bijna nooit. U heeft zoveel mooie onderscheidingen gehad. Die u altijd zegt, nou, die zijn niet alleen voor mij, maar die zijn voor heel veel. Maar vandaag wil ik u, als inwoonster van ons Schiermonnikoog, wil ik u graag de erepenning van Schiermonnikoog overhandigen. Want het heeft u echt dik verdiend. Want u heeft ons om leren gaan hoe wij dingen na de oorlog doen, hoe wij kunnen herdenken en hoe wij kunnen feestvieren. En daarvoor wil ik u, namens ik denk iedereen van ons mooie eiland, heel hartelijk
heel hartelijk bedanken. En hierbij wil ik u de penning overhandigen. En we mogen niet te dicht bij elkaar komen. Maak het maar even. Ja. Laat het maar even zien. Kijk. Alsjeblieft. Ja. Dat mag eigenlijk niet. Oh! Nee, niet gezien, hè? Laten zien, mevrouw Volmer. Kunt u het laten zien? Ja, u mag het eerst zelf wel even bekijken. Ja. Mooi. Ja. Nou, bedankt. Ja. En geweldig, mevrouw Volmer vindt het geweldig. Ik kan het zien. Dank jullie wel allemaal voor jullie komst hier. En deze geweldige gebeurtenis op... tijdens dit programma over de bevrijding van Schiermonnikoog. Als laatste zullen we luisteren naar een... daar waait het papier. Ja, het waar wordt heel iets minder en net beter. Maar als laatste zullen we luisteren naar een speciaal lied. Skreun is toch Jan Tekstra. En dat jit Zoe ik eer verjetten. En dat gaat vanzelfs oer betinken. En de zang is van Jan Tekstra en Annemaike Bakker. Annemaike Bakker is zangeres en actrice in het Theater van Bremen. De cellisten Wietske Holtrop en Marius van Delden jaren ik weer als begeleiding. En ik kondig je vast dit programma aan, de bevrijding van Schiermonnikoog. En protte eilanders hebben mij werken aan het programma. Heel hartelijk dank daarvoor. En we zijn ik heel blij dat we hier te gast zijn op de kooiplaats van Teun Talsma. Jo, thuis ik tegen dank voor het jen. En dan nou het lied Zoe ik eer verjetten. Tussen het boesje van de branding en het zeefluisterend waard, lijkt begroeven in het zon, een vergeten verhaal. Hoe de waanzin en de weerhiet, hoe de vijand en de vreugd, werd de stilte en de bom, praten in dezelfde taal. Dus zoe ik vergeten dat wij elkaar verstaan, zelfs zonder woorden weten, om liefde maakt het keer. Vertel mij dit verhaal dan, vertel het keer op keer. Doet de wind zij zich waaide, dat het neerwaarts in me vaart. En het vanken viste jong nog, leerde leven mij gevaar. Hoe ze toch nog even streamen, waar die jongen lieke hart, net verstaanbaar in zijn zin, maar verstaan in zijn gebaar. Dus zoe ik vergeten dat wij elkaar verstaan, zelfs zonder woorden weten, om liefde maakt het keer. Vertel mij dit verhaal dan, vertel het keer op keer. Want ik kom de tijd dat wij kiezen moeten. Dan kies ik voor dat jongen, dat ik zo vaak nog meer